Het is voor gewoon mensen een mooie tijdsbesteding in deze coronatijd. Vogels horen. Je bent vaker thuis of werk je thuis en dan is het mooi om tussen terug wat om handen te hebben. De leden van de vogelvereniging van Zuid-Veen vervelen haar dan ik net in deze tijd. Ik ook in een soort shows net terug. De voorzitter zegt dat het met het ledental wel goed gaat. Op het moment hebben we 60 leden. En daarvan hebben we 4 jeugdleden. Daar ben ik heel blij mee. Want we hebben jaren geen jeugdleden. Maar dat gaat de goede kant al weer op. Een lid van de jongste generatie is Ilse Dijkstra van de Harkema. Achterhoe, in de tuin, had ze haar eigen volière. Maar een soort mooie vogels. Hier in deze volière had ik 10 parkietjes zitten en had ik nog 2 valkparkietjes. Had ik van mijn pa gekregen. Ilse is al jaren slecht op de vogels. Ze verzorgt ze elke dag en had er een soort willen van. Nou, ik vond het zelf altijd al heel leuk om mijn vogeltjes en diertjes bezig te wezen. Ik ben in dierenasiel, ben ik vrijwilliger. Dus samen ben ik bij vogeltjes kwam en mijn heid en paka zelf ik vogeltjes. Dus ik dacht, dan wil ik ook graag vogeltjes hebben. Ilse is net de enige die de vogels machtig vindt. Nevens de voorzitter is de interesse in het houden van vogels het oor aan ier bot aan aan. En dan krijg ik het idee dat er meer mensen belang krijgen bij de vogels. Want dat vernemen we al aan de vragen die we krijgen. Dat er wel meer mensen aardig aan een vogelspad krijgen. En ze hebben wat meer tijd op heden. Dus we hopen dat we daar nog wat nieuwe leden van krijgen. De leden kunnen bij elkaar terjochten van vragen en help. Elke nien kan lid worden, maar voordat je vogels in huis helje, moet je wel weten waar je om beginnen. Nou ja, je moet van beesten houden, sowieso. Nou ja, en van vogels natuurlijk. En het is mooi om met te kweken, dat is een hele uitdaging. En als je dan ook nog wat aparte soorten hebt, dat moeilijk kweekt, dat is een mooie uitdaging. De vogelvereniging is van doel dit jaar het Fries kampioenschap te organiseren. Als de corona het talit, vindt het FK eind dit jaar plak in Zuid-Veen.